Het Nederlandse pensioenstelsel is onhoudbaar en moet verder worden gemoderniseerd, verdergaand dan waar het huidige pensioenakkoord in voorziet. Wat zijn de problemen, mijns inziens, met het pensioenakkoord? Ten eerste ging in de oorspronkelijke versie ervan de AOW-leeftijd, de pensioenleeftijd, te laat omhoog. Daar is inmiddels in het lenteakkoord iets aan gedaan. Maar zelfs als je dat in ogenschouw neemt, denk ik dat het nog steeds de restanten van het pensioenakkoord onvoldoende zijn om echt voor een houdbaar, modern pensioenstelsel te zorgen. Eerste probleem wat overblijft is dat in het pensioenakkoord mensen geconfronteerd worden met onbekende risico's over hun pensioen. Tweede is dat als ze die risico's willen managen, en dat moeten ze meer en meer in het pensioenakkoord, dat veel mensen dat eigenlijk niet zelf kunnen. En het derde probleem is dat er gerekend mag worden door pensioenfondsen in de toekomst met verwachte rendementen. En dat is, vind ik, theoretisch fout, omdat de rendementen waarmee je rekent eigenlijk bepaald moeten worden door de inhoud van het pensioencontract en de onzekerheden daarin. Maar het leidt ook, en dat is misschien belangrijker, tot druk op de pensioenfondsen om maar met hogere verwachte rendementen te rekenen om de problemen voor zich uit te schuiven. En dat draagt het risico in zich dat we problemen voor ons uitschuiven, dat die steeds groter worden en dat uiteindelijk de rekening wordt betaald door de dan levende pensioengerechtigde, de huidige jongeren in grote instantie. Dus wat zou er, mijns inziens, moeten gebeuren? Ten eerste zouden individuen de keuze moeten krijgen over de pensioenuitvoerder. Met welke pensioenuitvoerder zij hun pensioen willen laten regelen. Ten tweede moeten ze zelf de keuze krijgen over de mate waarin zij een zeker pensioen willen. En daarover moet transparant gecommuniceerd worden met een individu. Dit vereist dat we afgaan van de traditionele pensioenfondsen. Dat we pensioenuitvoerders krijgen die dit soort nieuwe contracten kunnen aanbieden. Het betekent ook dat de risicodeling zoals we die kenden door intergenerationeel risico's te delen, die verdwijnt dan, maar dan krijg je de voordelen die ik zo net noemde voor terug. En we moeten ons realiseren dat het huidige pensioenstelsel eigenlijk willekeurige risicodeling kent in zekere zin, wat die heel erg langs beroepsgroepen, zoals bedrijven, is georganiseerd. Wat paste in het verleden, toen mensen eigenlijk van de wieg tot het graf bij een bepaald bedrijf werkten. Maar daardoor ook een ongelijke risicodeling tussen groepen. Als je een heel klein bedrijf werkt, deel je risico's met een kleine groep. En als je bij het ABP zit, deel je dat met een hele grote groep. Dus voor sommige groepen biedt het ook nieuwe mogelijkheden om risico's te delen met een grotere groep. Meer in het algemeen betekent zo'n systeem is dat je mensen individuele contracten geeft met een pensioenuitvoerder. Maar het betekent niet dat er geen risico's meer worden gedeeld. Die worden nog steeds gedeeld. Alleen de intergenerationele solidariteit is eruit. Dat betekent dat eigenlijk een structureel nieuw systeem gaat komen voor pensioenen. Dat is een nieuw systeem en het belangrijkste punt is wellicht nog dat er een overgangsregeling moet komen. Want je kunt niet plomp verloren dit doen, zeker niet op het moment dat er een onbetaalde rekening ligt. Dus er moet nagedacht worden over hoe je die onbetaalde rekening verdeelt. Dat moet explicieter gebeuren dan nu dreigt te doen in het pensioenakkoord, waardoor er door te spelen met de rekenrente voor mensen heel weinig transparant wordt omgegaan met hun risico's en rendementen. Maar die overgangsregeling is heel erg belangrijk, net zoals heel goed toezicht hierop belangrijk zal zijn. Het moet langs twee kanten gaan. Ten eerste moet er toezicht zijn op hoe die nieuwe pensioenuitvoerders communiceren met hun klanten. Dat moet gaan over die vraag die ik straks noemde. Welke mate van zekerheid wil iemand hebben? En in die termen moet er ook met mensen worden gecommuniceerd. Maar dat betekent tegelijk, daar moet toezicht op zijn. Dat is gedragstoezichtsaspect. Tegelijkertijd moet er dan heel sterk toezicht zijn op hoe dan vervolgens die pensioenuitvoerder het contract dat hij afsluit met het individu
ook vertaald in een beleggingsbeleid dat het contract waarmaakt. En dat is iets waar een gemiddelde burger het niet goed over kan oordelen. En daar moeten ze een hele goede en scherpe toezichthouder voor zijn. Want anders loop je het risico dat dit gaat leiden tot Woekerpolis-affaires. En dat moet natuurlijk tegen iedere prijs voorkomen.